De vastelovend is van start en op de volle pleinen wordt op Valentijnsdag feest en liefde gevierd. Gedanst en gezongen en gelachen hierom. De mooiste vastelovend vieren we dan. Wat is vastelavond voor jou? Met z'n allen samen, de gezelligheid, de schmink, de pakken, gewoon de warmte. Iedereen kent iedereen, ons kent ons. Vrienden, feest, gezelligheid. Ja, eigenlijk gewoon een pilsje drinken met z'n allen. Ja, maar eigenlijk alles wat je normaal ook met de vriendengroep doet. Gewoon samen zijn. Met z'n allen lekker feesten, vooral gezelligheid en een beetje drinken. Ja, gewoon gezelligheid en zo. Een gevoel. Het kampioenschap van PSV, we worden kampioen. 17 punten lus, Eindhoven kampioenen! Oh, gewoon één groot feest. Limburg, feest, smink, muziek. De Roosenthaler ook. Ja. De 3 dagen heerlijk terug naar het verleden. Oude bekenden tegenkomen. En lekker met elkaar een mooie tijd hebben. Het is zoveel, het is zo mooi met al mijn vrienden, met iedereen. Het is echt super fantastisch. Saamhorigheid. Met z'n allen bij elkaar en liefde vieren. Gezelligheid. Gezelligheid en gewoon lekker met z'n allen gezellige dingen doen. Om samen dus gewoon al die dagen lekker te vieren. En lekker op pad, schik maken en dansen en zingen. Dat is bij ons voor op. Gezellig. Dat is er gewoon. Daar leven we het hele jaar naartoe. Ja, gewoon gezellig met z'n allen een mooie tijd beleven. Zonder eigenlijk te veel gedoe. En ja, lekker op pad. Ja, mensen ontmoeten, het stukje ontspanning. Ja, en even alles vergeten. We zijn altijd samen met z'n drieën en dan gaan we gezellig mijn broer aanmoedigen. Vastelovend is gewoon verderheid die leeft. We houden ervan. We wachten jarenlang, een heel jaar lang, tot het weer eindelijk carnaval is. Samenhorigheid. Ja, gezelligheid. Vastelovend, ja, dat is het leven, hè? Dat is het leven zoals dat gaat. En het huurt leefde en verdriet bij, toch?